Maar als je zo de doelpunten weggeeft, dan wordt het wel heel zwaar. En dat is gebleken. Cambuur is een goede ploeg. En ja, eigenlijk zijn we door stilstaande fases zijn we, geslacht. Los van het veldspel van Cambuur, want die hebben ons ook goed weggetikt. Jullie hadden toch nog wel een appeltje te schillen, hè, na de bekernederlaag hier. Leefde dat nog? Ja, absoluut. We hebben het erover gehad, ook waar hun sterke kanten lagen. Alleen, we kregen er geen grip op. En wat is dan hetgene wat jullie tegen elkaar zeggen in de rust? Want de tweede helft ging een stukje beter. Ja, dat we gewoon deze wedstrijd moeten zien als 0-0 en dicht bij elkaar blijven en alles geven. En dat hebben we gedaan, alleen was nog niet goed genoeg. Je wil zo graag meedoen om die na-competitieplaats. Dan doet dit extra pijn, denk ik. Hè? Je stond al op 6 punten achter, maar de intentie om omhoog te gaan, dat vervliegt nou een beetje. Ja, absoluut. Ik denk dat je iedere wedstrijd moet je bereid zijn om alles te willen geven en de afspraken nakomen. En daar hebben wij wel moeite mee. En dan heb je ook geen recht op play-offs, moet ik eerlijk zeggen. Nee, dat is een trieste conclusie eigenlijk nu. Ja, absoluut. Alleen er zijn nog 17 wedstrijden, dus er is nog niks gespeeld. Alleen het moet zeker anders. En anders, dan bedoel je natuurlijk ook begin van de wedstrijd, hè, waar we het net even over hadden. Tegen Fortuna, een oefenwedstrijd. In het begin gaat het mis. Jullie hadden er nog op getraind en toch gaat het mis. Ja, absoluut. Alleen op de training ging het ook mis. Dus dat is iets waar we zeker aandacht moeten geven. Alleen, het gebeurt keer op keer en dat is heel pijnlijk en zuur. Ja, en dan is er ook niet iemand die even op kan staan. Hè? Voelt het een beetje als ongrijpbaar in het veld, zo snel achter? Ja, zeker. Je komt hier 4 uur met de bus naartoe en dan is het eigenlijk na 11 minuten sta je al 2-0 achter. Ja, dat is niet leuk voor een voetballer, nee. Nee, dat is zeker niet leuk. Lichtpuntje is er wel, hè? Wat zie jij als lichtpuntje vanavond? Ja, ik denk wel Dailon Livramento met zijn 2 goals laat toch weer zien dat hij makkelijk scoort. Dus dat is het enige lichtpuntje van deze avond. Zijn er voor jou nog lichtpuntjes? Want de transferperiode loopt nog. Er wordt wel eens gesproken over dat er ook belangstelling is voor jou. Ja, ik heb al tig interviews gehad hierover. Dus ik blijf bij mijn standpunt. Ik ga alleen als er iets goed komt. Is er al iets goeds? Op dit moment nog niet. Verlang je daarna, na zo'n avond? Ik kan me voorstellen, je gaat eigenlijk kansloos met 5-2 ten onder. Dat je in gedachten misschien denkt van, was ik sportief maar eens ergens anders? Nee, zeker niet tijdens de wedstrijd. Ik ben bezig met NVV en wat er gaat komen, dat weet ik niet. Alleen zolang ik bij NVV ben, dan geef ik alles voor NVV. Wat moet er nou tegen elkaar gezegd worden deze week om zo'n slechte start te voorkomen? Ik denk dat we eerst met z'n allen in de spiegel moeten gaan kijken, bij onszelf gaan kijken wat we goed doen, wat we slecht doen. En dan samen als team weer gaan trainen hard en het gaan oppakken. Mogen er ook harde woorden bij vallen dit keer? Ja, dat gaat zeker gebeuren.